Hey daar, leuk dat je er bent. Ik ben Theas en dit is Wiki Weetjes. Met deze keer een aantal weetjes over de Indy 500. De Indy 500, of voluit de Indianapolis 500, is dé autorace van het jaar in de Verenigde Staten. De race wordt elk jaar gehouden op de zondag voor Memorial Day op de Indianapolis Motor Speedway in Speedway, Indiana. De 500 in de naam dankt de race aan de 500 mijl die tijdens de race worden afgelegd. Dit komt overeen met ongeveer 800 kilometer, oftewel 200 rondjes op de 2,5 mijl lange ovale baan. De baan werd in 1909 geopend en heeft de bijnaam de Brickyard. Dit omdat de baan gebouwd was met klinkers. Tegenwoordig ligt er asfalt op de baan. Maar bij de start liggen er nog steeds enkele rijen klinkers dwars over de baan. En als je de asfaltlaag weg zou halen, liggen de originele klinkers er nog gewoon onder. Er werden vanaf 1909 al enkele nationale wedstrijden op het circuit gereden. Maar op 30 mei 1911 werd de eerste Indy 500 gereden, die gewonnen werd door Ray Herron. In het begin deden ook Europese autobouwers mee aan de races. Maar vanaf 1920 is het toch voornamelijk een Amerikaanse race geworden. Dit komt vanwege het grote verschil in baanconstructie. Europese banen slingeren veel meer. En daar zijn de Europese racewagens dan ook voor ingericht. Terwijl de Amerikaanse circuits voornamelijk symmetrische, vol gas linksaf banen zijn. Toch doen er af en toe nog outsiders mee, zoals de Nederlander Arie Luyendijk. Die in 1990 en 1997 de race zelfs wist te winnen. In 1990 zette hij tevens een baanrecord voor de hoogste gemiddelde snelheid in een race. En dit record werd pas in 2013 verbeterd. Hij is hiermee een van de succesvolste IndyCar coureurs ooit en de beste Nederlander in zijn klasse. En dat was het voor deze keer. Wiki, wil je ook wat weten? Vertel het me dan in de comments en misschien maak ik er een video over. Hou onze social media in de gaten, want daar vind je vanmiddag nog veel meer Wiki weetjes. Like deze video en deel de kennis met je vrienden. Dan zeg ik bedankt voor het kijken en tot de volgende Wiki Weetjes. Hoi!